De VHP-voorzitter zou het beter moeten weten dan wie anders dan ook. Dat zegt parlementariër Kesho Prasad Gangarampande van de NDP. De voorzitter, de politieke partij, die moeten gewoon de regels volgen. Dat ze dat niet hebben gedaan, vandaar dat het besluit dan ook is genomen. Daarover spraken wij met parlementariër Gangarampande. Heeft de minister ad interim onderwijs toch een juist besluit genomen? Voor dit moment wel. Je kan geen boeken geven aan het ministerie van Onderwijs, want de bibliotheken vallen onder het ministerie van Onderwijs. En je kan geen boeken daar geven zonder toestemming van het ministerie. Het is een goede zaak wanneer er boeken gedoneerd worden die bestemd zijn voor de kinderen en die gebruikt kunnen worden door de kinderen, de leerkrachten, etc. En wanneer ook mensen boeken komen huren of in Brooklyn komen halen, dan is het goed. Boeken moet je altijd hebben en de laatste jaren, vooral toen ik bij de politie zat, ben ik veel naar de bibliotheken geweest om bepaalde boeken te zoeken. En soms vind je die boeken ook niet. En als je boeken gedoneerd krijgt en dat bruikbaar is voor de scholen, dan is het een goede zaak. Maar wanneer het ministerie niet gekend is en je weet niet wat voor soort boeken er gegeven is aan de scholen. De schoolleiding heeft zonder toestemming ook van het ministerie boeken in ontvangst genomen. Dan is het niet alleen de plicht van de minister, maar het is een gegeven dat die boeken niet daar thuis horen zolang het ministerie niet beslist dat die boeken tot de bibliotheek, althans de voorraad van de bibliotheek gerekend kunnen worden. Dus de boeken zijn weggehaald en ik denk dat hij uiteindelijk zal nagaan als die boeken bruikbaar zullen zijn voor de bibliotheek en dan een bestemming eventueel te geven. Maar wat de VAP heeft gedaan en de heer Santokhi met zijn partij, hij probeert politiek te scoren. Alsof de bibliotheken helemaal geen boeken hebben en hij roept de mensen van de districten. Ik zie ook van Nikeri dat ze zijn geweest om boeken te halen en de leerkrachten waren blij. Want het is van hun partij, zeggen ze, want de ene is zelf een soort of districtsraadslid van de VAP. Toch? Ze hebben dat aangegeven. En dat is geen gezonde zaak. Ja? Wanneer het gaat om de school, dan moet je politiek buiten houden. Een politieke partij mag boeken doneren, maar je moet het niet gooien op de politieke tafel. Toch? Boeken zijn voor iedereen, niet alleen mensen van jouw partij moeten die boeken gaan lenen en erin kijken wat voor hun van belang is. Maar iedereen moet daar uit inzage kunnen nemen. En je plaatst ook jouw boeken die je hebt gemaakt, boek Chan. Plaats je ook daarin, heb ik begrepen. En dat is niet goed. Toch? Raadpleeg het ministerie, kijken welke boeken geschikt zijn voor een bepaalde bibliotheek en dan gaat men het accepteren. Ik denk niet dat de minister ad interim van Onderwijs die boeken niet zou accepteren. Toch? Hij zou ze accepteren en wanneer het goed zou zijn, dan zou ze die zeker doneren voor de bibliotheek. Maar al gauw wordt de vraag gesteld in die gemeenschap, heeft het nu daadwerkelijk met de boeken te maken of heeft het te maken met de partij zelf, de politieke partij, de VHP? Het heeft niet zozeer met de partij te maken, het heeft met Chan te maken. De heer Santokhi. Dus hij denkt zo te kunnen scoren dat iedereen op hem gaat stemmen, op de VAP gaat stemmen, dat hij de president van het land wordt. Zo word je geen president van het land. De VAP moet denken, het is niet een slag die we slaan naar de VAP toe, maar ze moeten weten dat de Suriname nog niet rijp is in alle 10 districten om zoveel als mogelijk stemmen te geven aan de VAP, dat ze in alle 10 districten zetels kunnen halen. De VAP gaat voor 2020 alleen in 5 districten zetels nog steeds kunnen halen. Het is goed wanneer je vleugels uitslaat naar andere districten, maar de tijd is nog niet rijp dat je een zetel kan halen in de andere 5 districten. 5 districten hebben ze vaak zetels gehaald, soms iets meer, soms iets minder. En daar gaat het wel blijven, maar ik denk wel dat ze gaan groeien in zetels. Een aantal zetels kan ze bijkrijgen, een paar kan ze bijkrijgen. Maar niet genoeg om een coalitie te vormen, want ook de partijen die men denkt dat ze achter hun staan, staan ook aan de andere kant.
Dus daar moet hij rekening mee houden. En ik zie dat de etniciteit een rol speelt ook bij de politiekvoering. En dat moeten we achterwege laten in dit land. We zijn één geheel en laten we proberen eensgezind te werken naar de opbouw van dit land. Ja, kunt u wat duidelijker zijn? Hoe merkt u dat? Bij die politiek voering toch, bepaalde partijen zie je van, ik ga geen politieke namen noemen, maar wanneer ze praten zie je gelijk dat ze hun mensen die op hun lijken, afscheiden. Het is niet voor de VAP bedoeld hoor, andere partijen, bepaalde partijen, ook niet voor de NDP. Maar bepaalde partijen, wanneer ze op hun podium staan, wanneer ze bij hun mensen zijn die op hun lijken, dan praten ze andere taal. En dat is niet goed, want die mensen praten door toch? Met de mensen op wie ze vertrouwen hebben. Dus het is niet goed, je moet niet gaan staan op een podium of op de tv aangeven, wij zijn één, nou komt u hier. En wanneer je achteraf zegt, dan zeg je bijvoorbeeld om één te noemen. Hindustan hebben zoveel percelen, wij moeten niet krijgen dit, dat. Dat is niet goed. Toch? Kijk, de NDP werkt in alle 10 kiesdistricten, ook in Nikeri, overal, waar mensen nodig hebben, daar die krijgen. En je gaat iedereen niet gelijk kunnen helpen, dus anderen gaan teleurgesteld zijn. Maar het is in fase moet je proberen om iedereen wat te kunnen geven. We hebben genoeg land in dit land en iedereen moet een stukje grond op den duur kunnen hebben om erop te bouwen en het leven verder voor te zetten. Ja. We zien dat, zoals u het zegt, het etnische vooral nu in deze verkiezingsstrijd naar voren komt. Maar waarvoor de laatste tijd ook veel kritiek naar jullie toe is geleverd, is dat jullie nu proberen mensen die kritiek hebben, hun te muilkorven middels wetten. Nee, dat is niet het geval. De wetten worden gemaakt door de Nationale Assemblée en die wetten gelden voor ieder. Het geldt niet alleen voor de NDP'ers of voor de VAP'ers of wie dan ook. Het geldt voor ieder. En ik heb tot nu toe niet opgemerkt dat de wet is aangenomen hier in de Nationale Assemblée. De afgelopen 5 jaar in ieder geval niet. Dat bestemd is alleen voor één groep van personen. Dat heb ik niet opgemerkt. Dus als mensen dat aangeven, moeten ze duidelijker zijn. Ja, nee, niet aan één groep, maar dat jullie mensen nu proberen hun dusdanig wetten aan te nemen dat ze geen kritiek mogen leveren. Kritiek mag je altijd leveren. De meeste interrupties komen van de oppositie en het parlement. Nee, mensen daarbuiten. We hebben nu bijvoorbeeld bij een radiopresentator het geval gezien. Toch? En daar heeft men nu kritiek daarop. Men zegt er is nog tenminste een andere radiopresentator die ook iedereen kort en klein maakt. Waarom wordt er daar niet opgetreden, maar wel bijvoorbeeld bij deze? Deze heeft het te bond gemaakt. Niet vanaf vandaag is hij bezig. Al jaren is hij bezig, sinds ik bij de NDP ben, is hij bezig met mijzelf. Toch? Bij zijn 7 programma. Altijd had hij het over mij. Vroeger was dat niet het geval, toch? Maar ik laat het koud. Ik laat het 1 uur in, 1 uur uit. En samenleving oordeelt altijd. En nu zie je wat de presentator betreft, die thans in verzekering is gesteld. Hij heeft het over de president, het instituut van de president. En je moet niet gaan aan het instituut van de president. Als je gaat naar de heer Bouterse is het niet erg. Als zodanig toch? Dus het gaat over 2 personen. Maar als het gaat over het instituut van de president van de Republiek Suriname, dan heb je een probleem. Want dat is in de grondwet verankerd. Toch? Wanneer je beledigt, bedreigt, etc. De president wordt voor straffen daarop zijn gelegd. Toch? Het doek van straffen alles is aangegeven. Dus je moet niet gaan in die richting. En probeer je op een deskundige wijze, je bent een presentator, probeer op een deskundige wijze zaken kenbaar te maken. Maar ga niet uitschelden en bedreigen, etc. Dat ziet een journalist niet, een parlementariër niet, dat ziet ons niet. Laten we op een correcte wijze onze mening ventileren. Als je voor bent iets, geef het aan. Als je niet voor bent, geef het ook op een correcte wijze aan. En daar heeft de samenleving altijd begrip voor.